Kom, sit, Pika. Sit. Wagwan hier Danom. Blue. Wagwan. Auwe, wat ik op mijn recht maak. Blue. Auwe, vandaag het onze manskap van die PE af. Die bro zijn naam is Lou Baby. Het is hem nog gekend niet. Check hem uit op YouTube. Check hem uit op Facebook. Check hem uit op alle social networks. Man. Die nieuwe van mij is nog bezig met zijn nieuwe music video. En die man represent van die P. Ga zo en hij ding. Doe nieuw dans, Lou Baby. Doe nieuw dans. Hij plo. Maar ook kijken. Nou, die zijn warme boetet. Die bro doen alles independent. Die man zit daarmee werken. Die man is zo analyse. Het is wat niet. Waar kan ik me gebeuren? Die man zit er werken, time en effort en hij pinnen zien, man. Ja, zoals jullie kan zien, die man er ook een custom made, hij repeat custom made van die peak to piece. Auwe. Niemand deed al die dingen, die bro is de eerste en enigste een met die dingen op je oomlok. Die man zei, auwe, mijn bro, ik zoek goed wat andere mannen heet, ik zoek iets wat net ik heet, zien man. Zo, die is Lou Baby, oh, white van die peak to piece, zien man. Het is belangstelling in inbox, I plo. Auwe, in support my nigga Lou Baby. Beat beats in een groep, kak dem ding, ik play secluded. Niggas say shit, ex-racist. Krijg me sick en floppy plek van rust af waar ik thuis is. Discrimineer teen een kakripper. Moenie sit achter in die bussie. Sit achter die bussie. As ek versyp in 'n kussie, hoe kan ek bang is om te lê in 'n kus? Jessie, nooit sal ek afspring van 'n rand van 'n bruggie. Lees dit 'n rand van 'n R1000 issie, you get me? Luister aan de Big B as hulle B. Kry me sien as Jimmy G of Garo G, jare. Vat elke liewe reppe in die baai, bring die toons terug.